Toon een keer hoe je eraan begint. Wel, ik heb koud water klaarstaan en ik zet het fruitvet voor op 180. Dat is al heel goed. Ja. Christof, jij hebt dat nog gedaan precies. Ja, dan neem ik mijn patat, spoel ik die even af. In water. In water. Ook heel goed. En mag ik nu een keer vragen, welke patat is dat? Dat is zo'n frietpatat. Ah, een frietpatat. Staat daar een naam op? Doen traditionele Vlaamse naam frietpatat. Vind ik een goeie. Ja, kijk. Ik weet niet welke dat zijn, maar je hebt voor zoiets heb je grote bintjes nodig. Ja? En ik weet niet of dat dit bintjes zijn. Het lijkt mij meer een glanzende nieuwe frietpatat, die dan ook te snel bruint. Kan ook. Mm-hmm. Zie, Je moet zeker zijn dat het een bintje is. Een bintje, dat wil zeggen dat daar enorm veel zetmeel in zit. Voilà. Kijk, en ik zal een beetje werken voor u. Voilà, de patat is klaar. Wat doen we dan? Wel, dan zet ik mijn mandoline op 1. Een millimeter. Op 1, een millimeter. Goed smal. Ja, oké, dat is goed. Ja, dan neem ik mijn mes en snij ik de patat al recht af, zodat ik gemakkelijk kan beginnen. Dat je gemakkelijk kunt beginnen, oké. Dan ligt dat min of meer gelijk. En dan snij ik mijn dingetjes af, altijd met een kwartslag, totdat ik klaar ben. Maak nu een keer zin, want de dikte, je hebt mij gezegd, ik zet het op 1 millimeter, dat wil ik nu echt wel zien. Mm-hmm. Versta je het? Want 1 millimeter is echt wel te veel. Dat is nu het dunste. Het is niet exact 1 millimeter. Het is ietsje minder. Dat is goed, want een dikke millimeter zou te veel zijn. Wat moet ik nu nog zeggen? Dat is geen grote fout, maar het gaat allemaal helpen om je aardappelnestjes toch mooi te maken. Mm-hmm. Dat is, jij doet je aardappel zo. Ja. Maar je hebt eigenlijk beter je aardappel in de lengte. Waarom? Als je lange slierten hebt straks, gaan die allemaal veel beter aan elkaar hangen. Versta je wat ik wil zeggen? Ja. Ze hebben meer vlak om aan elkaar te hangen. Voilà, ik zou zeggen, het is weer aan jou. Wat doen we dan? Ja, dan leg ik die aardappeltjes in een koud waterbad, zodat het zetmeel eruit kan gaan. Zodat het zetmeel eruit kan gaan, dat het gewassen is. Je hebt juist dat zetmeel nodig. Maar hoezo, Christof? Het zetmeel is de kolle, de lijm van het geheel. Alsjeblieft, was dat nooit. Als je rösties maakt, als je pomme dauphinois, pomme d'arfin, nooit je schelkens patatten wassen. Dat is ja, de grootste fout en de mooiste fout voor SOS Piet, dat ik me kan dromen. Dat is dat je ze wast. Dat is inderdaad oké. Voilà. Ik zou zeggen, ga nu maar verder. Het is weer aan jou. Wat doe je dan? Dan om normaal gezien, terwijl dat rust, stik mijn vogelnestjestang in het vet, dan tussen warm is, dat die tang kan opwarmen. Ja, maar waarom moet die tang opwarmen? Omdat hij in het boekje staat. Dat staat in het boekje. Ik volg het boekje. Ik volg nooit recepten. Ik vind dat fantastisch. Maar dat tangje is nu al vettig. Als je daar dan met je aardappelen aankomt, ga je ook dat vet tussen je aardappelen hebben. Dat hoeft allemaal niet. Jij gaat die daar zo insteken. Als je daar nu een julienneke van maakt, gaan die beter tegen elkaar kleven. Je gaat nog meer randjes hebben die zetmeel losmaken en dat gaat nog beter kleven. Dus het is eigenlijk de natuurlijke kolle, zeg ik het goed, ja, de natuurlijke lijm. Ik snij die gewoon in hele fijne julienne doordat je een nestje, want dit gaat meer een nestje zijn dan dit, dit gaat een kuipje vormen, ga je ook ga alles ook veel beter aan elkaar kleven en veel meer in dat klemke vastzitten. Weet je wat? In de boekjes wordt het allemaal gemakkelijk voorgesteld. Maar dat ga je het zelf doen. Het is niet altijd zo gemakkelijk. Hè? Kijk, nu gaan we even kruiden, peper, zout. Nog een keer mengen. En nu gaan we dat nestje bouwen.
Kijk, maar nu ga je ook verstaan waarom dat ik die julienne gedaan heb. Kijk, door mijn klem nu toe te doen, ga ik het nestje creëren. Terwijl dat jij zonder je julienne eigenlijk een kuipje creëerde. En nu, Christophe, kun jij dat gewoon op frituren. Ken ik het hier? Je hebt dat vet op 180 graden staan. Dat was zeer goed. Nu voelt dat zetmeel voelt die warmte. Dat gaat aan elkaar beginnen kleven en gaat jij een nestje hebben. Kijk hier, Christophe. Terwijl ik eigenlijk mijn parlé gedaan heb hier. Is dat goed? Voilà, zie. Hup, kijk, het valt er zo uit eigenlijk. Voilà, zie je het? Zie, allee, ik ben eigenlijk tevreden over mijn eigen. Is mooi, hè? Ja. En hier doe je dan, ja, ik weet niet, een slaatje of een beetje gebakken groentjes in. Of wat hardgekookt, hè? Of een hardgekookt, hè? Ik weet niet wat jij daar allemaal mee wilt doen, Christophe. Het enige wat ik weet, is als SOS Piet wat zo dicht komt, wil hij weten wat je vandaag geleerd hebt. En dat is punt 1. Bintjes. Gebruiken. Punt 2. Dunsnijden en in julienne. Perfect. En punt 3. Absoluut zeker niet wassen. Het gezien, ik heb geen haar meer, maar ik ging het allemaal, maar allemaal uitgetrokken hebben. Echt waar. Maar ken ik hier 365 dagen en ik ben zeker dat jij ook in de volgende staat. Want dat is echt wel iets formidabel. Christophe, Piet, jij bent bedankt. Jij ook. En ik ben ermee weg. Salut!